Dus het steert. Ja. Het is overal mooi, maar als ik waarom kom, dan ben ik altijd heel blij. Je kent daar al die oude steden, die zijn prachtig. Ik ben vrienden, we kunnen nog maar die trein naar Hilton West, naar het Reetredensmuseum. Ja, nee, ik ben te praten. Nee. Nou, Of er is geen migreerterrein, dus dan wil je wel regelmatig naar Verwerd gaan. En eens in de 3 jaar mag ik met de kano Friesland rondvaren en dat is ook prachtig. Dus Friesland, ja, die houden we erin. Nou zie je me vertellen wat niet om Friesland trekt. Ik ben daar geboren, maar ik ben er al lang niet meer. En ik ga eigenlijk best wel een beetje heimwee naar Friesland. En daarom ben ik hier even op je stand om te zien hoe je in Friesland promoten. Oh, een beetje goed in beeld? Nou, toedeledokie. Mooi. Ja, de haast beskaatsen stond. Nou, meest wel liegen. Ik lieg nooit. Wij gaan lekker in op de schaatsen stond, dus ik kon even proeven hoe het viel. Hem zenden dit toch net in de panden op Friesland. Maar dat is zo'n beskamse man. En mijn prijs is al net zo goed, maar ik weet er al aan.